Je ziet het hier achter me en je wordt volop gespeeld en onze koning wordt gevierd dat hij jarig is. Wij zijn vandaag bij Lamswaarde, georganiseerd een spelletjesmiddag door PC Lamswaarde. Wij als Omroep ZVL komen een kijkje nemen. Marjolein Dont, jij bent een vrijwilliger vandaag. Mag ik vragen wat voor werk je vandaag dan mag verrichten? Ik mag vandaag bij het spekhappen staan, bij de spelletjes voor de kinderen hier. En kun je me nog een paar spelletjes opnoemen dan alleen het spekhappen? Ja, er is ook eentjes vissen en er is ijspegeltjes vangen. En met een balletje moet je slalommen en met een bal in een gat gooien. Dat soort verschillende ouderwetse spelletjes eigenlijk. En doe je dat, mag ik vragen, de reden waarom dat je vrijwilliger bent geworden hier? De reden is een beetje de gedachtegang. Mijn kinderen zitten hier op school en mijn kinderen even helpen natuurlijk. En ja, het is ook gewoon de sfeer eromheen is gewoon gezellig. Heel veel plezier. Kun je mij vertellen hoe lang dat het vandaag doorgaat? Wij zijn nu tot 11:30 duren de spelletjes. Halverwege doen we een pauze. Dan krijgen de kindjes chips en limonade. En dan om 11:30 is het einde van de ochtend. En dan worden de punten geteld. En uiteindelijk krijgt gewoon elk kind een prijs. En die mogen die komen ophalen. Hoeveel deelnemers zijn er zo vandaag? Deze ochtend doen er 40 kindjes mee. En met fietsenrellen doen meestal ook 40, 50 personen mee. Nou, dat ziet er een en al gezellig uit. Dankjewel. Frank en Margot van Puivelde, het organisatorisch team eigenlijk van het permanente feestcomité. Hè, wat vandaag allemaal gebeurt hier. Mag ik jullie zo eens even vragen, hoe gaat die organisatie? Hoe zit dat helemaal in elkaar? Ja, wij beginnen eigenlijk een paar maanden van tevoren. Dan gaan we even weer bedenken welke spelletjes we doen. Wie het muziek uitnodigt. En hoe zijn jullie hier ingerold? Nou, wij via onze vader. Die is heel lang lid geweest. En ja, wij hebben het stokje overgenomen eigenlijk. Ja. En ja, er is hier van alles te doen. Kunnen jullie mij een beetje toelichten wat? Vandaag eerst zijn we de kindjes opwezen halen met de fanfare op het school. En dan zijn we hier aangekomen en hebben het Wilhelmus gespeeld en de vlag gehesen. En is er voor jullie ook zelf nog iets leuks te doen? Nou, wij organiseren eigenlijk gewoon alles. Maar dat vinden we ook hartstikke leuk om te doen. Dus, En hierna nog een feestje of zo? Vanmiddag hebben we nog een fietsenrally. Die start dan om 1:30 ongeveer. En dan gaan we een beetje in de buurt rondrijden. En dan hebben we 3 stopplekken. En dan komen we
terug. En dat is ook een beetje waar we nu staan. Dat zijn eigenlijk al die versierde fietsen, als ik het goed begrijp. Ja, de kinderen mogen allemaal fietsen. Maar vanmiddag is het ook, het is voor kinderen en volwassenen, fietstocht van 30 kilometer, overal plekjes. En dan is het om 8 uur vanavond is het prijsuitreiking in het café. Ja. Nou ja, dan wil ik jullie heel veel plezier wensen vandaag. Dankjewel. Dankjewel. Goed. Ja, de spelletjes zijn hier nog in volle gang, maar wij gaan door naar de volgende locatie. En wat dat is, ga ik jullie nog niet verklappen, dat zien jullie zo meteen wel. Blijf kijken. Hier is een verrassing dan, op de Steense Dijk, een rommelmarkt. Ter ere van de verjaardag van onze koning. Vele keren wordt dit al georganiseerd en je ziet het dat het echt een drukte is. En misschien als top of the bill vind ik nog wel iets heel moois ook. Want daar zijn rommelmarkten voor. Vanwege het 20-jarig bestaan van de Rommelmarkt Steense Dijk hebben wij als vrienden behaagd het ons om jullie een medaille te geven. Oh, wat hartstikke leuk. Wat een verrassing. Kijk. Dat is echt een verrassing, ja. Nou, dankjewel. Wat leuk zeg. Ja, het is inderdaad, het is 20ste jaar. Dus... De oorkonde overhandigen. Oh, kijk. Proficiat en heel erg bedankt voor alles wat jullie allemaal doen voor het Steense Dijk. Anja, 20 jaar organiseer jij dit al? Ja, eerst samen met een buurvrouw hebben we dat samen gedaan. En toen 2 jaar geleden zei ze van, ik vind het eigenlijk genoeg. En dat is ook prima natuurlijk na 18 jaar. Toen ben ik zelf verder gegaan. Maar ik heb hulp van een heleboel buren. We hebben een versierclub. We hebben mensen die de posters rondbrengen. We hebben iemand die de brieven voor ons kopieert. Noem maar op. Hoe ben je op het idee gekomen? Nou, dat was eigenlijk ook een idee van de buurvrouw. Wij zagen elkaar altijd op verschillende rommelmarkten. En eigenlijk vonden we dat een beetje genoeg. Zo van, ja, je zit altijd met je spullen aan het sleuren. En toen zei ze van, goh, zullen we niet samen hier bij ons in de straat? Dus toen zijn we begonnen met 15 stoepen. Tja, daarop 25, toen een 40. En nu staat hij helemaal vol. Als ik zo inzoom op de rommelmarkt, is er veel veranderd met 20 jaar terug? Nou ja, de drukte sowieso natuurlijk. Mensen weten ons allemaal heel goed te vinden. Wij horen nu soms van, we komen eerst naar jullie en dan gaan we naar Terneuzen en Axel. Dus dat is een groot compliment, vinden wij. Nou, iets wat je opgebouwd hebt in die 20 jaar. Ja, juist daarom. En het is altijd heel veel werk. Maar als ik dan nu zo zie, zoveel mensen en iedereen die zo positief is. En dat is gewoon hartstikke leuk. Dan weet je waar je het voor doet, hè? En het is ook altijd frappant dat het altijd mooi weer is.
Ja, dat is waar. Dus vorig jaar hadden we een klein beetje regen 's morgens. Dus dan hadden we ook wat stoepen die open waren. Want mensen komen ook van buiten de straat. En ja, als je het hoort regenen, dan denk je, ja, nou ga ik niet. Maar voor de rest, hebben we altijd inderdaad mooi weer. Heel veel plezier nog. Dankjewel. Dankjewel. Ja. En heb je al iets leuks gekocht? Mijn moeder die heeft wat dingetjes gezien. Ik heb voor de rest ben ik nog een beetje aan het kijken. Dus altijd een beetje druk. Dus ik moet eventjes Heb je zo het gevoel, dingen eruit zoeken. heb je zo het gevoel dat er echt wel iets tussen gaat zitten? Ik denk het wel. Dat is meestal, want we lopen nu van deze kant terug naar de Action. En meestal staan er aan die kant een paar boekenmarktjes. Dus daar ga ik zeker iets vinden. Wat zie je er prachtig uit. Dankjewel. Ja, dat is van Koningsdag, hè? En zitten er ook spulletjes van jou tussen? Ja. Oh, is het een beetje een opruiming van... Ja, zeker. Ze willen graag iets nieuws. Dus dan moeten ze eerst even wat ander speelgoed verkopen, hè? Dan moeten ze ook leren. En zijn ze dan zelf ook al over de rommelmarkt geweest? Ja, ze hebben al een rondje gelopen. Maar heb je al wel gevonden, Anne? Ja, maar het kost wel duur. Dankjewel. Ja, goed zo. Dankjewel. Hebben jullie al iets leuks gevonden? Nee. Niet? Ja, ik wel een heel leuk boek van Mag ik, ik ben heel nieuwsgierig. Neil Weiss. Kijk eens, een mooi boek. En wat ben jij op zoek dan? Knuffels. Knuffels, ja, dat is natuurlijk, ja, daar heb je er vast nooit genoeg van, hè? Nee. En had je iets specifieks in gedacht van, nou, daar ga ik naar kijken? Of... Nou, eigenlijk mijn zus die staat hier vandaag met mijn schoonbroer. Dus zo kwamen we gewoon even langs voor de gezelligheid. En ondertussen heb je een mooi boek gevonden. En jij gaat op de zoektocht voor de knuffels verder. Ja. Heb je alles al gezien of moet je nog een stukje? Nog een heel stuk. Nou, dan ga je vast een hele mooie knuffel tegenkomen. Ja. Heel veel plezier. Mevrouw, mag ik u wel vragen? Ja, Ik zie dat u een klein pagaddetje bij heeft. zeker. Haley. Ja, Haley. Is ze naar iets specifieks op zoek? Nou nee, ze wil gewoon van alles kijken. Ze zien natuurlijk heel veel nu. Ja, dat is het. Hè. Gaat u zelf ook iets kopen? Nou, voor mezelf weet ik nog niet. Ik ga ook altijd met het idee dat ik nooit iets ga kopen, maar ik kom wel altijd met iets thuis. Hè. Is dat herkenbaar? Dat is heel herkenbaar, ja. Aanhangwagen erbij? Ja, dat klopt. Nou, heel veel plezier nog. Dankjewel. Op zoek geweest naar de kleine juweeltjes op deze rommelmarkt. Wij als Omroep ZVL vonden het een hele leuke ervaring. Ik hoop dat jullie zelf volgend jaar een kijkje komen nemen. Want dan wordt die weer op de Steensche Dijk georganiseerd. Ter ere van onze koning en zijn verjaardag.